Well, hallo. Van der 1. Januar de 12e. Sehr schöner dag, dat is 12 graden kalt. Schnieten bestjes is je zijn kan. En Bern hakt het nu wel eens fijn warm. Nu wil ik wat merken wat we namen fajita klops. Dat is klopsvlees hier, zo gjret leggen. Dan hier waar we de klops vol stoppen, vol gruins. En dan gaan we die in de taco nemen, en de tortillas nemen. Voor tacos, oder we kunnen die ook gebruiken om kieltje, en er staat reukworst, oder met schobelen, met iets aan schmoonvat. Zo is die gleichen. Zo, ik hoop die gleichen dort. En nu hebben we nemen goed aan warm nemen. Oké, daar wil ik je mal wijzen wat van jou dan klops erinneren. Zoals ik zei, je kan de klops zo erinneren, je immer doen wat je wil, maar je kan ze stit. Dat hält sich krackleck. En hier, van der is echt de erinneren, dus hier hebben we 1 kilo gjemolded Rindfleisch, 1 kilo or 2 pounds of ground beef. Hier hebben we 1 drittel kilo gjemolded schvienfleisch, 1/3 of a kilo of ground pork. Hier hebben we 3 fijn gesneden schisnick, 3 cloves minced garlic. Hier hebben we eine kleine zippel fijn gesneden, 1 small onion diced. Hier hebben we salt en päppa, waar je dat wel brokken. En hier hebben we 2 eier. Als je mal de meer eier maakt, als je mal weniger, dan is het half. Van daar had ik maar 2. Here's 2 eggs, sometimes I put in more. En hier heb ik 1 kuffel huva gjret. Dan maakt de hamburgers, de klops, veel lekkerder in week. 1 cup of oats makes them fluffier and juicier and softer. En hier is een kleine 3/4 teeläppel, wat we namen curing salt, oder vleeszout, wat het vlees een beetje rood maken deed en wit maken deed. Ik kon je later een beeld nog stellen wat ik gebruikt heb. 3/4 teeläppel op 5 pond vlees. En hier hebben we Montreal, ik wil nog zeggen, this is 3/4 teaspoon of curing salt. Makes the meat look a little reddish and it gives it a beautiful flavor. En hier hebben we Montreal steak spice. Want je wel, en er staat salt en pepper, brok je dit. Montreal steak spice, instead of using salt and pepper, you use this spice for your burgers. So, nu wel we klops erinneren. Oké, dan willen we onze klops erinneren. Eerst nemen we ons Rindfleisch, dat we gedaan. Ons schvienfleisch. Ons schisnick. Onze huva gjret. Onze 2 eier. Zippelen. Wow, dat ruikt je heel schijn. En zout en peper, waar we dan zo veel ons veelt. Hier doen we dan een klein beetje zout. Ik wil er nog een beeld nog kijken wat ik gebruikt heb. En dan staat zout en peper, wat ik nu een beetje van dit. De Montreal steak spice. Zoals ik zei, je kan jullie klops ergens sausje wel. En oder je kan wel wat aan trouwen. Maar nu wordt het degerieren. Maar het fijn degeriert is en dan wordt je het wezen. En als maar wat ik doe is, wat ik heb fijn degeriert, dan neem ik meer mijn klein klapsje, dat klein brood moet zijn wat het smaakt. En dan, wanneer er wat veelt, dan krijg je wat meer maken. Meer zout, meer peper, of whatever. Maar dan gaan we nu het deggesneden en dan wordt het wezen voor het zet. Ja, nu hebben we den deeg smaak daar gekneed. Nu hebben we den voor een stunde of zo, of 2 stunden. Kijk ik wel een 4 dagen meer en dan even nacht plus am Ischop zoeken gaan, of zetten. Dan zal veel alle deeg tragen. Dan smaakt het nog schijner. Nou zit maar, wanneer hier free eten heeft, dan krijgt er alle soorten smaken jas. Wel, hier hebben we dan nu de ganze familie. We hebben hier gele, rode en rood-gele peperschoten. Je kan bell peppers brokken wanneer je wil. Ik kocht me deze ditmaal, die zijn niet sterk. Dat zijn sehr schöne peperschoten.
En hier hebben we dan de jalapeno-familie. Er 2 kinderen en dan de ouderen door. We hebben hier 2 oudere jalapenos en dan 2 kinderen kleine jalapenos. Hier hebben we dan de schisnick, fuda, garlic. En hier hebben we dan de dikke mumpje zippeltje. En dat werden we nu alle afsnijden. Eerstlich werden we dat ruischen. En daar willen we dat en deze Fajita klops nemen. Dus ik zei, je kan zonnechilibroekjes wellen. En alles uit de reins, wat immer je geloof schijn smaakt, die doen nemen. En daar willen we onkas maken. Oké, hier hebben we dan nu de peperschoten. En de zippelen hier. En dat schisnick, waar we hier ook nog nemen. Nu willen we een klein beetje met olivenolie uitzuiden. En dan wordt het dat veel beter ruischen. Alles met inglipsen, krijg je start. Wat je wijzen, waar we die schweren op de oven hebben. Dan zet je maar, en je hebt het peperschoten geruischt. Dan zet je maar, kijk maar. Nu je hebt het zippelen en peperschoten geruischt. Sehr schön. Dan je hebt een veel betere smaak. Nu kijk maar, nu hebben we die peperschoten, dat schisnick en de zippelen en alles zo fijn geruischt. Nu zijn we eruit en dat afsnijden en dan dat durchbroeden. Oké, nu hebben we dat grens aller smaak 2 gesneden. Dit hier aan de linker zijde, dat is met de jalapenos te maken. En dit zijn bloß de regular peperschoten, dat brandt niet. So, we worden dan 2 soorten merken, sind wat er brandt en sind wat er niet brandt. Da, check mal. Hier hebben we frische mozzarella, witte kaas. Je kan zo'n kaasje wel brokken. En nu dat je dat hier een beetje een meshalf zal dikke kolla snijden. En waar we een stremeltje zit. En dan waar we die en een klops nemen. Zeer fijn. Je kan zo'n kaas brokken wel. Ik brok van de mozzarella, witte kaas. Oké, dan wil ik je maar wijzen waar we deze Fajita klops merken. Nehmen wir uns hier ein bisschen Fleisch, so ein halbwegs Boltje so staat. Und dann da wir den hier an den Hängen ein bisschen steht. Ein bisschen Loch an der Meert merken. Und dann da wir ein bisschen Käse neerdraken. Und dann da wir ein bisschen von der Grünz nehmen, das ein bisschen neerdraken. En dat moet je een beetje prakteren, dat brokt een beetje. Nadat je dat zo top vallen, dat wel eenmaal niet krakerijk schaffen, maar dan moet je geduldig zijn. Nadat je dat een beetje steert, kijk maar, een beetje zo merken ze snel veranakje. Kijk maar. Hou de kraak zo voor, nog wil je nog eenmaal wijzen. Dan moet je een beetje met de ram spelen. Ja, houden we aan een boltje. Dat aan de maat een beetje zo halve merken. Trek je er een beetje kaas neer. En dan waar een beetje een grens tussen staat. Krijg zo. En dan doen we in touw haken. Krijg zo, kijk maar. Waar je gewoon een stuk 3 of 4 gemerkt hebt, waar je dat geleerd hebt, dan trek je den hier een beetje stitze smaakt op, dan kijk maar. Dan zit het einfach een beetje snel voor je veranakje. Nu waar die alles zo staat, deze met de jalapenos en deze wat niet jalapenos hebben, dan word je een beetje waar die schwer bakken. Ja, kijk maar, hier hebben we een beetje een veranakje scheep gemerkt en hier hebben we klops gemerkt. Met datzelfde erbij, dit zijn die jalapenos. En dit zijn die met jalapenos voor de brand doen. Zo nu willen we die gewoon buiten aan barbecue bakken. En die kan je ook bijna broden waar je wil. Oh, nu kijk je maar. Wauw. Dat kaas erbij, dat versmelt zo fijn. Oh, en deze hebben we hier al snap gezet. Aber
En dan met dat eikgenholt en de kolen wat we erin gaan. Boy, van jou wou schijn ungas gaan. Wel, je nog helemaal wezen, dus zijn een smak kool, eikgenholt en andere kool. Door hou de Klops en de Fajita Klops. Sehr schön. Der Mees krijgt gewoon een kei zijn waar smak rood is aan. Dat zegt niet dat hij reive zijn. Dat is plus dat Salz voor die brokken. Maar bij Emma gaan. Het is van zo'n schöner dag. En dus ik zeg, je kan die ook bern broden. Maar schmeckt immer beter, wanneer we het buiten gaan bakken. Wo het met rekenen deed. En dat zo'n schöne smaak bijbrengt deed. Met eikgenholt. Dankzij. Ja, nu kijk mal, nu zijn de Fajita Klops fijn gebakt. Sehr schön. Der Hackel geschmeckt. Die schmecken sehr schön. Und hier haben wir noch das ewig gebliebene Reins. Das war ein bisschen Teichbroden, wo wir auch noch eten. Nu werden wir ein bisschen kjliene kerken, een schmoonvat. En daar willen we ook aan zitten. En zoals ik zei, je kan er van tacos merken. Met eetschak en schmoonvat, wat immer je wil. Hier heeft het bacon, spaak, röstje brood. Voor ons Strukland schmoonvat. Zoals je zien kan, dat spaak houdt een smak röstje brood hier. En nu hebben we hier zippelen, 2 natte zippelen, dat we die van bruinbroden. En dan worden we nog een halve jalapeno met zoetig tomaat snijden en beetje durchbroden. En daar willen we Strukland schmoonvat maken. Oké, en nu kijk je maar, nu hebben we de zippelen zo fijn bruin gebroed. En de jalapenos. En dan dus je zijn je gaan naar het spaakdok waar het 2 maakt. En we hadden van een pilsje, je weet niet dat de pilsje maakt. En we gaan. Nu willen we den schmoont hier maken. En dit is wat we noemen Strukland schmoonvat. Sehr schön. En wanneer je den daar niet leggen, dan doe je een beetje meer schmoont oder meer maakt. En dan willen we zout zoveel zwiet leggen. Wie wil ik te zeggen? Laten we nog hier een beetje nu zout is te veel. En dan hier willen we nog grove päppa maken. Dat lijkt immer een beetje nog veel. Zoveel schiet het leggen, grove päppa. Nu willen we dat tegenreren, dan willen we dat opkerken van een stuk 3 minuten. En dan gaan we dat in een glas nemen. Als dat eingekert, dan zet je dat in de fridge en dan heb je voor maanden Strukland schmoonvat. Ja, nu hebben we onze maaltijd eruit. Nu hebben we nog een beetje reins even gehouden. Nu zijn de kieltje met dat Strukland schmoonvat. En door in de midden kan je zien. Door is de Fajita Klops. En dan nog een beetje restje erbij. Ik heb van jou niet tijd om dat voor je te smaken. Maar ik heb het al gesmaakt. En dat smaakt sehr schön. En die kan je ook brokken zum tacos maken. Met eetzakken, schmoonvat, met schobelen. Wo immer je wil. Ik hoop je probeert het ook en laat me weten. Dankzij.